Ik zie een stukje apathie. Die man is lam geslagen. Van het bier? Nee, hij weet het niet meer. Keuzestress. Keuzestress? Ja, van te veel mogelijkheden. En daar kun je van dichtslaan. Daar kun je geen kant meer op. Dus het is niet zijn eigen schuld dat hij er zo bij zit, denk jij? Of ja, natuurlijk ook een beetje wel. Maar het komt ook omdat hij zoveel opties heeft dat hij geen keuze meer kan maken. De moderne mens moet zoveel keuzes maken. Neem nou alleen al zo'n zak chips. Ja. Nou, wat neem je? Paprika, naturel, bolognese, sweet Thai chili. Ja, familiezak met van die kleine zakjes of een grote zak of een kleine zak. Ik ken het, ja. Welk bier? Welk bier. En neem je 6 van die kleintjes of 4 van die grote? TV, precies hetzelfde. Nederland 1, 2, 3, RTL 4, 5, SBS 6, RTL 7, Talpa. En allemaal dezelfde programma's. En als je je niet vermaakt, dan is dat dus je eigen schuld. Had je er maar een dvd'tje in moeten duwen of moeten kijken naar uitzending gemist? Ja, dat is het hele punt. Je kan niet meer gewoon gaan zitten kankeren over wat je voorgeschoteld krijgt. Vroeger had je monopolist, had je de PTT. Altijd slecht. Vraag maar aan ook dat nog. Maar nu moet je zelf een keuze maken. Hi, Libertel, Vodafone, Orange met een bundel zus of nu nog betere zundel zo. Ja, die bundels, waar komt dat ineens vandaan? Ja. En dan binnenkort ook nog gemeenteraadsverkiezingen. Terwijl die man wil gewoon iets voorgeschoteld krijgen en daarop gaan zitten kankeren. Waar is het recht gebleven om ontevreden te zijn met dat wat je wordt aangeboden? Het is nog een wonder dat hij zelf zijn tatoeages heeft kunnen kiezen. Hij heeft hij niet zelf gekozen. Nee? Hebben zijn vrienden voor hem uitgekozen toen hij dronken was. Nee. En uitgerekend dat blijft altijd zitten. Het heeft ook hele diepzinnige betekenissen. Heel keltisch en mythisch. Dus nou loopt hij met een rebus op zijn reet. Hij zit erop. Het is allemaal de schuld van de marketing. Hoe heet deze? Oh. Broerte. Ah, die had ik dan niet herkend. Nee, terwijl dat toch zoveel voor geadverteerd wordt.